goed. Oh. Doe je zelf dan. Nee, ik wil mezelf niet. Je moet killen. Ik wil niet meer. Neemt u wel op? Ja, ja, neemt Ik wil naar huis. Vroeger zat ik daar. Mama. Hé, vroeger zat ik daar. Wat dan met het ding? Maar nu zou ik er niet uit doen. Hoor je Je gaat hard, hè? Ik heb wel eens filmpjes gezien van ongelukken, weet je, Final Destination. Hey, bedankt, hè? Bedankt voor de hint. We zijn bijna boven. Die film, die is vet. Oh, wat We zijn er bijna. goed vast, hè? Ja. Je moet jezelf goed vasthouden. Ja. Wat moet je goed vasthouden? De camera. Ik vind dat er wel een krab in zit. Ja, goed. Ja. Ben maar blij. Ik kan die beugeltjes niet vasthouden. Oh-oh. Oh-oh. Niet Dit naar gaat mij. niet goed. Dit gaat niet goed. Nou, dan richt ik hem wel op mij. Ah!